Het oerkomt dus alle keer. We stappen in de auto naar het werk en letten net goed op een snelheidsmeter. En rieden samen een paar kilometer te hut. Als we dan flitst worden door een van deze jongens, dan komt er een boete van het CJIB. Maar komt die boete in de mail, dan klopt er iets net. Als zocht het er nog zo echt uit. Het rijtje lijkt aardig op ons rijtje, maar echte persoonsgegevens, bijvoorbeeld het kenteken van een auto, dat ontbreekt. Want dat staat er bij jullie wel altijd op. Ja, dus gedetailleerde informatie over waar de overtreding is begaan, tot en met het tijdstip en ook het kenteken, jazeker. Een boete via de mail komt net uit dit gebouw. Het CJIB verstuurt alles via de post. De mails, verzoen van het officiële logo, gaan wel eens een soort doen. Dat maken we op uit de reacties op social media. Er gaan ontzettend veel waarschuwingen rond en we merken het ook aan de telefoontjes die we hier binnenkrijgen op ons informatiecentrum. Dat zijn, als er een nieuwe variant verschenen is, gauw honderden telefoontjes van mensen die aarzelen. Oh, je hebt een valse e-mail gekregen in jouw e-mail. Oké. Ja. Je vertrouwde het niet helemaal. Maar net elke niet belt het CJIB. Er binnen een soort mensen die gewoon maar betalen. Somtijden op de rekken van het CJIB zelfs. Ontmeesken dat rekeningnummer standaard in haar internetbankieren te staan hebben. Het incassobureau zit bot maar de valse boetes in de magen. Wij vinden het heel vervelend. De goede naam van het CJIB wordt hier toch gewoon misbruikt. En er hoeven er maar een paar mensen in te trappen. En dan verdienen ze er toch aan. Dus wij vinden dat heel vervelend. De politie beziekt de verstuurders van de valse e-mails te achterhalen. Maar op nota is dat net slagen.